Vorig jaar kon ik helemaal niet koken en kon ik het heel slecht. En nu kan ik dat wel. Better Meetings is niet alleen een hele mooie plek, maar bij uitstek de plek waar mensen elkaar kunnen en mogen ontmoeten. En het is niet alleen een vergaderlocatie, het is ook een opleidingsplek. Jongeren krijgen hier onderwijs, uit speciaal onderwijs, die leren hier koken. En mensen met wat meer afstand tot de arbeidsmarkt zijn hier welkom en leren hier ook hunzelf te zijn. Iedereen heeft recht op werk, maar ik bedoel ook echt er mogen zijn. Nou, ik vind het veel leuker hier dan op school. Omdat op school doe ik veel meer rekenen en in boeken en dat vind ik helemaal niks. En hier gewoon veel meer met mijn handen. Wat ze moeten leren is, als je binnenkomt bij iemand, dat je iemand aan te kijken. Weet je hoe moeilijk dat is? Een hand te geven en je voor te stellen. Ja, als je weggaat, even zeggen, dankjewel, ik heb een leuke dag gehad. Of niet een leuke dag gehad, maar even te laten weten, joh, ik zie jou en ik ga nu weg. De leerlingen worden echt opgenomen in het bedrijf. Er is een hoge mate van inclusiviteit. Het zijn niet die stagiairs, oh daar heb je ze weer. En als iemand een week ziek is en hij is er daarna weer, dan is er altijd een medewerker die zegt, hey, ik heb je een week niet gezien. Ik heb gewoon de snijkunsten geleerd en zo. En gewoon hoe ik dingen zeg maar, op orde moet brengen en op tijd zijn voor dingen. Wat ik nu bereikt heb, vind ik wel fijn. Ja, ik ben er heel erg blij mee. Ik vind het ook leuk om klanten of gasten blij weg te zien lopen met een glimlach. Dus dat is, vind ik perfect. Mijn Engels is echt veel beter geworden, want ja, we hebben natuurlijk een Engelse chef. Our job is to give them that idea of self-worth, where they think of themselves as, people who can achieve things and do things and be whoever they want to be. So for me, this is the most amazing part of my job because I see them grow. Aan de andere kant zien we natuurlijk ook dat jongeren soms uitstromen met een baan, al dan niet betaald. Dat kan me vertellen, het gaat goed met mijn Bas. Ik heb begeleid kamertrainen gedaan en ik woon nu op mezelf. En ik heb een auto. Ja, dat is ongekend. Daar word ik nog steeds elke dag heel erg gelukkig van.